Dat. Die basis van opa, wow, wat Django doen. Dit moet je snel, kijk. Dus GF, ja? En hoe is het met je op school? Ik heb gehoord moeilijk, zei je? Ik heb gehoord van iemand dat je moeilijk vindt. Wie vertelde mij dat toch? Becky geloof ik, of wie? Wel zwaar, maar gaat goed. Ja, nou jouw best doen dan. Want als je staat, is het toch wel een beetje... HBO en zo. Ja, daarom. Dat is toch daar bij Fontis, hè? Ja. Ja. En dan Hoe ga je dan? Met de fiets of ga je met de auto? Auto. Met de auto. Ja, en niks zit daar bij de TU. hè? TU, ja. Dus D en dan begin ik weer. En dan gaat hij verder. En hij gaat daar gewoon. En dan nog een tijd. En dan gaat hij weer terug aan toe.